Patrick Heijmans is de voorste van Katwijk en daarachter Johan Plat. Zij dus het nieuwe duo dat de honneurs waarneemt van de vertrokken Dirk Schreuder. Die inmiddels in het vliegtuig naar Florida zit voor zijn avontuur in Amerika. Katwijk de koploper tegen Excelsior Maassluis. En Katwijk is op jacht naar weer eens een zege. Want Excelsior Maassluis was de eerste ploeg die dat tegenging. En begint ook goed aan de wedstrijd. 14e minuut, Excelsior Maassluis. En wie anders dan Vincent van den Berg met zijn 7e treffer van dit seizoen. Van Dam zit mis en Van den Berg zoekt de verre hoek. Suzanne namens Katwijk. En daar de kans voor de topscorer Mengerink, die niet bij de bal komt. En ook Essenboom krijgt hem niet op het doel van doelman Van Leeuwen. Raoul Essenboom, de centrale verdediger. Samen met Blokland en Van Dam. Overigens, Blokland ging al snel de wedstrijd uit. Werd vervangen door Berghout. Schet. En Van Weerdenburg. Daar die invaller. Berghout. Goeie bal op Schet. Dan de voorzet en de kopbal van Mengerink. Maar de redding is van Van Leeuwen. En dus Mengerink blijft op 17 doelpunten staan. Excelsior Maassluis een paar kansjes tegengekregen, maar voor de rest niet echt in de problemen geweest tegen Katwijk. Katwijk dat dus op jacht moet naar de gelijkmaker. En daar krijgt men de gelijkmaker. Essenboom. 64e minuut van de wedstrijd. En hij dus met de 1-1. Hoekschop, Suzanne en dan Van Dam. Geen controle. En in de draai prima afgemaakt door Raoul Essenboom. Slotfase. Suzanne loopt als het ware tegen die bal aan. Benny van Noord ook nog in de omgeving van Suzanne. Maar de bal rolt naast. En dus nog altijd 1-1. Zou een unicum zijn als Katwijk gelijk speelt. Want dat gebeurde dit seizoen nog geen één keer. Kevin Vink, de lange Vink, wordt gezocht. En prachtig vanuit de tweede lijn. Walter Bennett, de invaller, die kwam voor Daan Blij. En weer balbezit voor Excelsior Maassluis. Overgenomen door Berghout. Overtreding? Ja, de overtreding is van Redert. De aanvoerder van Excelsior Maassluis. En dus alle hens aan dek achterin. 87e minuut, daar het schot. Maar te weinig richting. Het schot dat op naam komt van Van Dam. En dan gaan de poorten open als het ware. Wordt het veld groter in die slotfase, in de extra tijd. En dan is dit een zwalbe. Nee, zegt scheidsrechter Oostrom. Geen zwalbe van Berghout. Geel, maar belangrijk voor Katwijk, een strafschop. En ik kan me de consternatie indenken van Rijsdijk. Maar hoe dan ook, de penalty. Suzanne achter de bal. En daar is de penalty. En daar is de zegen voor Katwijk. In de extra tijd de koploper op 2-1. Eerder al in de competitie ging IJsselmeervogels zo hier op de krom onderuit. En nu is het feest dus voor het gelegenheidsduo. Want Katwijk wint van Excelsior Maassluis.